Ingenieursbureau Klavis op het Heerenveen begint met een nieuwe retriekploeg. Jillet Anema zal daar de coach van worden. En mogelijk gaat Olympisch medaillewinnaar Jorrit Bergsma er ook heen. De nieuwe ploeg zal verder voor een deal uit rieders bestaan die bij de BAM-ploeg waaikomen. Het Europaplein in Ljouwert, waar 14 miljoen ombouwen naar een superrotonde met fietstunnels, is voor het smieten yield. Dat zei het verkeersdeskundige Mente Bonestro uit Kampen. Nevens Bonestro zal het gemeentelijk plan de verkeersproblemen net oplossen. Boven dat is zijn plan 10 miljoen euro goedkoper. De lading van een Jiskewijn van Omrin is vermoord in de brandflame. Dat gebeurde in de Ljouwerwijk Blitzaard. In het huishoudelijk afval zit niet alle gedachten een spuitbus die bij het vermelding in de brand vliegt. De brandwacht heeft het vuur blust. De wijn van Omrin heeft verder geen ski oproen. Joen en vannacht neemt de bewolking toe. Het wordt 3 graden. Er is kans op froostende groen. Op een prottenplak mist. Morgen eerst ik nog kans op mist. Dan bewolking, maar ik flink wat zinnen. Het wordt maximaal 12 graden en er zit een vrij krachtige zuidwestenwind.